van jongens en zussen aan de gemeenschap door de Nu zei hier liggen geen mensen. Ja, hier liggen geen mensen, maar wel gratis. Ja. Meester! Wacht even. Ja, hey. Wat in de aanpakken? Ja, wacht even. Eindelijk. Nee, niet eruit drinken. We hebben mooie bedschoenen. Nee hoor, hier kan je zo aan. Jij maakt er nog goed. Hé! Ja. Hier moet je er eens onder gaan. Denk niet. Gaat er de goede kant op, hè? Geef maar aan mij. Dat hoeft niet meer. Mij maar. Nog even een boodschap. Zorg wel dat je alle spullen uit de bus meeneemt. En heb je wat losse spulletjes? Hier,
Ze kunnen ons zo zien. Ah, dat hebben ze hun net. We gaan er zo de bocht op, we gaan de bocht op. We gaan nu de bocht op. Stil. Meestal zitten zo. Nee hoor, Jawel. het is weer hartstikke dom. Nou, gaan we staan. Nee, dat komt niet. Dat komt niet zo. Ik heb toch die bal? Ja, en dan ja, daarop. Dan komt hij wel zo. Zo'n ding is, een pakken erin. Heel goed, dit roepen je. Dat kan zo wel. Elke dag zo. Alleen in de bus Nee, maar waar had hij normaal gespeeld? Ja,
Nee, wij niet zo aan. Ja, we moeten kunnen Wat zijn jou? Je moet je rokzak in gewoon ook uit. Anders doe je je venster in de tas en dan doe je je jas eruit. Ja? Heb je je tas bij? Ja, man. Nou, leg hem maar bij. Christian! Wat? Hij wou alleen maar een foto maken. Ja, hij wou alleen maar een foto maken. Neemt je mij ook nog een foto? Stout met hek. Slaan in elkaar. Gaat zo ver zien. Ja. Ja, maar godver, alsjeblieft. Zeg. Gaan we bewegen? Alsjeblieft. Zo alleen, zeg Roodkapje, we gaan hierheen, zo alleen. Ga naar grootmoeder koekjes brengen in het bos, in het bos. Ga naar grootmoeder koekjes brengen in het bos. Maar in het bos zijn de wilde dieren, in het bos, in het bos, in het bos zijn de... Oei! Mooi, hebben jullie allemaal een appel? Ja. We gaan maar even lekker rustig opeten, hè? Jongens? Die zijn Ik moet jullie niet verliezen. in het bos wel. Roosje dus. Kan ik zo lezen? Mooi dat het staat. Wauw! Kom maar zo erbij zitten. En, oh ja, had je allemaal zo wat je vindt. Net een 4 voor je. Oh, die weer. Ah, lekker joh. Niemand kan Zet hem op, Francesca. En wat heb je? Je hebt die twee bij Jodelle? Ja. Jongens! teken. Je moet niet zeuren, want dan schiet je niks mee op. Dat zegt mijn moeder, ze zegt kind is het gegeven. Eeuw, ja, een beetje. Ja, ijscream. Kom eens aan het Zie ik toch mijn hand. Ik heb een buigelwerkje voor mijn eigen bestwil. Dat is goed voor later, oh, dat twijfel ik niet aan. En op mijn... Ja. Nou, dat was heel moeilijk te zien. Ja, nou, nog een keer. Nog even weg. Dus ga ik steeds Ga even naar de kant staan. Dan denk ik, hoe is het nou wat uiterlijk eruit ziet? En denk ik... Ja, Koba. Jeetje. Nou gaan we allemaal zitten. Als de muziek stopt. Als de muziek stopt. We gaan eerst even lopen met de handen op de rug. Ja, natuurlijk. En dan denk ik, nee. Want zonder bril weet ik een goed dat ik geen fluit zing. En laat het tanden krijgen, dat is geen goed idee. Oh nee. En onze neus die ook niet mooi is, staat die pestbril. Nooit meer zag, want ik mis hem nog altijd. Als die... Nou, dan moet jij mij dat zo meteen maar even iets over vertellen. Hé, Christian. Nou, voel je nou wat vakantieachtig komen? Zo? Hè?
snel te komen. Ja. En dit lekkere weer. En dan waren daar even verder. Kijk al. Dan waren daar even los. Met die groep daar nog met sneeuw. Weet je wel? Oh, dan gaan we er even naast staan. Ja. Stel beetpakken. Op mijn vingers. Enkel met prikkeldraad. Ja. Hier niet tegenaan hoor. Dan gaat het kapot. Ja, dat mag straks. Nou, kom maar. Ja? Dat is nogal logisch. Alibaba. En Alibaba die was houthakker en zeiden ik weet niet meer Die rare prikkers, hè? hoe dat heet, alleen zeiden ze wel open nu tegen. Ja, nou weet je. Stasiland! Zo. Nou, even wachten. Als ik het zeg. Je gaat op een rijtje staan. Allemaal vrij. Buk er doorheen hoor. Hier buiten. Als ik tot 3 tel, dan roepen jullie heel hard van Stasiland en dan dwars door het papier heen. Maar buk hoor, denk om het hoofd. 1, 2, 3. Welke kant moeten we nou op? Welke kant moeten we op, meneer? Om daar weer te komen. Oh, deze kant. Kom maar op. Nou hoor ik. En dan kom je nog later uit. En dan wordt ook consumptie. Geef, dan klopt het te laat. Wat is het dan? Ja, Mag je niet? Waar kan je op gaan rijden? Wij voelen de paarden. Net die mee, dit is ook wel gezien. Ja, dan kan je veel beter ook zien. Nou, het andere stond op. Ja. Overal nog even. Ja.
nou, hè? Ik zie de foto's! Nee, vanuit de bossen. Wie Ja.